Ja, beste mensen, ik ben een beetje aan het experimenteren met een orencameraatje. Want er zijn mensen die zijn van, oh, de achtergrond die wil ik graag scherp hebben. Die mensen minder in de comments. Dus nou broek even een GoPro. Alleen ja, ik ben die strikt de strit op West en zat je hem zeggen, ik de instellingen net helemaal goed te staan. Ik geloof dat het nou wel goed is. Dus ja, de video wil ik ook graag uploaden zodat je het checken kennen, maar ja, er ben dus wat dingen, ben in zijn geheel overbelicht. Dus ja, dat ging niet helemaal goed. Maar alsnog geniet je van deze video en laat me weten was het van de beelden verder vindt, of het een verbetering is. Heel slechte season op basis van de beelden die het, ja, hierna valt je. Geweldig. Nou goeie, leuk dat je met me joggen naar een video, meisken. Laatst kreeg ik nog wat commentaar van, ik weet niet meer van waar, maar in de comment zei je van ja, ik ken die hele tijd die achtergrond net zien, die is onscherp, of ja, onscherp ja. Nou, nog had ik een oorapparaat, een zogenaamde GoPro nog in de hand. Ik denk, laat ik daar eens maar testen, misschien is dat beter. Ik denk dat de algehele beeldkwaliteit wat leger wezen zal, maar ik denk wel dat alles op de achtergrond echt scherp is. Dus ja. En als op een voorgrond is echt scherp. Eigenlijk is het hele beeld is gewoon helemaal scherp wat het goed is. Nou is de vraag nog, is het geluid lieke goed? Dat ik nou testen. Dus het is eigenlijk een beetje een test, dit deels. Dus ja. Goeie. Ja, we zullen even zien, meisjes. Volvo, hè? Dus ja. Ja, ik kan oversteken. Prachtig, hè? Zo. Hoi. Heel benijd dat dit nou echt werkt. Wat ik ook begreep van een hele bekende Amerikaanse YouTuber. Die gebruikt echt een GoPro als opname ding. Die zei ja, het is heel laagdrempelig met een GoPro. Meestal ook bij die orencamera in, die is vrij grut. Dit is wel een stukje lichter. Dus die valt misschien ietsje minder op. Maar ik wil eerlijk zeggen, als ik zo erin, dan had ik net het idee dat het nou volle minder opvalt of net. Maar misschien kan ik het onder de meesten naar vreetje. Goeiedag meneer. Ik ga door. Ja, mazzel. Hier gaat terug. Zeker Matthijs zit die man zeker. Matthijs gaat door. En wat ik wel mooi vind, wat ik begreep van deze GoPro, is die had een hele goede stabilisatie skint. Dus het woord is ben ik super stabiel. Oh, weet je. Dat geldt dus alleen voor de GoPro, net voor de ren. Dat mag je nog steeds zelfs doen. En goed de foto's optillen. Goeie meneer. Hallo. Je bent een dual-fan? Ben ik? Een dual-fan? Een duo-fan? Een dual-fan. Johan moet van dual. Een duvel-fan. Ja, dat is Fries. Je verdient je Fries? Nee? Nee. Nee, daar kom je ook bij dan? Nee. Ben je lekker door? Weet je wat het is of niet? Goed. Ja, wij gaan verder. Succes hè? Jo, dank je. Ja, dat verrekte Fries, kijk. Verdamme. Praat iedereen echt Fries. Is dat nog voor iets doms? Ophouden mij. Ophouden. Zo. Nou ja, ik ga er een moffen maar weer om, want het is net al te botten warm. Valt me op zich wel wat taf. Morgen weer het echt een stuk kouder. Dan weer er meer 4 of zo. Maar het is wel lekker zijn. Oh. Het is wel lekker zijn. Het is wel lekker zijn maar het centje erbij. Hè? Het is wel fijn. Ja, fijn. Zo. Wauw. Hè?
Dit is die mooie ljout, hè? Goeie meneer. Dit is het prachtige ljout. We hebben ooit zo'n bot van horen. Ik weet er even een tijdje in het westen natuurlijk in ljout, want ik ben vorige week nog even in in Den Ham en Hellendoorn. Maar ik had ljout wel echt mist, hè? Ik had ljout echt heel goed mist. Ik had zo wat mist ljout, want ja, die is zo mooi en zo prachtig in je wezen, maar shit. Geweldig. Gadverdamme. Wat een goor, hé. Gadver. Net best. Nee, ljout had gewoon een beetje mist. Ik denk dat ik Noorwegen een video maakt hier in ljout. Want dat je praten, de meeste mensen altijd aardig. Dus het rit me nooit skin. Dat is geweldig toch? Dus ja, vandaar, we zijn een rondje hier tot prachtige ljoutdieren. Dus je hebt wat mensen binnen die met me praten willen. Wat ik zei is trouwens dat dit camera, als ik nou beet heb, is echt vol lichter. Zo, ik kan er overal heen doen. Zo, overal lekker skeren. Nee, dat is een blikje in mijn statiehield. Ja. Statiehield meestal, nou wil ik maar lezen. Die lik maar even lezen voor de liefhebber. Ja. Dus even zien. Zo. Een stukje voor die in de winkel. Hè? Daar werkt de meneer, die lulk wordt ook op filmpje. Ja. Ja, oh ja, we zijn hier in het weinig. Shit, recht hier. Hier een mooie walvis. Het walvisskelet. Is dat prachtig? Prachtig is het. Werk. Gepiep. Ja, een paar mensen die zijn ook benijd hoe het nou met die USB-stick video ziet, maar ik ben er keihard mee dwaande. Ik geef er trouwens voor u dat het deze week klaar is, ja. Dus ja, mocht er echt behoefte aan, ik kan eigenlijk wel zeggen dat het deze week klaar is. Maar het wel heel mooi gaan, want deze week net vlaggen. Nee, dan wordt het wel heel mooi gaan. Ook ziekenhuis of zo, of iets dergelijks, hè. Ja, zullen sommige mensen zich misschien afvragen van ja, welke video, welke USB-stick hast het horen. Nou, ik vond een tijdje in, vond dus een USB-stick hier bij deze afvalcontainer. Hier, met deze troepje al uit. Hier lijkt gewoon een USB-stick daar. Ja. Je had er gewoon lijn daar. Ongelooflijk. Hey, wat voor winkel zie je nou eerst dan? Waarom vond die USB-stick alweer? Dat weer omdat ik ergens op zie te wachten. En dat weer omdat je voor de HEMA, daar win je een winkeltje. En daar kun je dan denken van euro. Maar ik zou zeggen, is je nou wel een winkeltje. Maar dit is volgens mij gewoon van, dit is van de Riepenverkeerper. Zo. Ja, niet even, wat is denk ik. De Riepenverkeerper die er even pauze houdt. Denk ik. Zo. Er zijn nog weinig onderspraak gewoon, joh, trouwens. Kan ik eerlijk zijn, zelf heb ik weinig mensen ondersprutsen. Misschien mag ik even wat actiever wezen op dat gebied, dat ik mensen even wat actiever onderspreek word. Ik ben een beetje meer gericht op mijn eigen cameraspul nou dan op de meesten. Het is toch een wen met zo'n apparaat. Dus ja. Dit is gewoon even een test, hè. Goedemiddag mevrouw. Ik zal er wel even in onklampen ken je. De audio moet ik goed test worden voor de mensen die ik interview, hè. Dat moet ik goed wezen, want anders dan hakken ze nog niks. Dat is dat goed, hè. Oh ja. Goeiedag mevrouw. Hallo. Mag ik je wat vragen? Nee, geen tijd voor. Ik moet weg. Oh. Ja, dat ik geen tijd. Misschien is een vrouw tier die het op de waardje hebben. Hallo mevrouw, mag ik je wat vragen?
Nou, ik ga mij een video hier in Ljout. Ja. En dat doe ik met mijn nieuwe apparaat. Wat viel van dit apparaat? Nou, dat is mooi nou. Ja, vind je het wel mooi? Ja. Ja? Oké. Is dit te watchen? Wat wil je doen? Ja, ik sta te watchen. Ja. Oh. Ik ben aan het bellen, maar ik weet niet waar hij is. Oh, jouw man is poorter? Ja, die is... geen idee. Oh. Geen idee. Nou, Dus daar moet je me bellen. ik kom net eruit naar dus. Nou, ik hoop het ook niet. Dat soort deze. Ik een mooi Fries woord, hè? Voor de meesten die het mij scrollen, voor de mooi Friese woorden. Het woord poorter. P-O-A-T-E-R. Hier, poorter. Nou, dan moet je hem zelf uitvinden wat het is. Dat kan ik het net niet vertellen, ja? We zijn we kunnen wel in het Aldehoven daarin, jongens. Ik heb gezien dat deze camera de Aldehoven er een beetje mooi op krijgen. Dat is toch een beetje de ultieme test, hè, voor een naar camera van. Zit de Aldehoven er wel goed op? Zo, flink inkepen die is ook wel. Die vrouw die wie net blieft. Die wie net blieft. Die vrouw wie totaal net blieft. Weet je van de camera. Ja. Ik wou een beetje trots in, want ik kreeg een koord ik nog. Ja. Zo. Even zien. Is er nog steeds te huur hier? Het is goed hier te huur. Dit is trouwens de appel en ei. Klaar. Daar had ik ooit nog een keer wat heen gebracht, maar had ik wel willen van jij dus. Ze zult wel de kip van gehad en er zitten op strikt haar. Geweldig. Wat zit nog weer dan? Zo. Daar is het. Nou ja, zo. Geen idee wat ze met aan de benen met zo'n apparaat er dit eigenlijk voor. Wat is dit? Compressor of zo? Gevelrenovaties uit. Sinusman. Ultra silent. Ultra silent. Ik maak een herrie, hè. Ultra silent is. Weet je wat het nou is? Nou ja, als dit nou ultra silent is, dan wil ik net weten wat normaal is. Droge lippen, mevrouw? Ja. Ik weet niet, ik ben jullie net aardig, had ik het idee. Jullie doet net aardige dij. In de meesten. Goeiedag meneer en mevrouw. Goeiedag, maak je ontvreden? Ik maak je een video. Maak je ontvreden meneer, je had zo'n mooie moeds op. Ik ben niet fotogeniek. Nee, je had een heel mooi moeds op. Ja, dat is waar. Is hij ook warm? Ja, warmer dan dat en die wollen mutjes en zo. Ja, hè? Ja, heerlijk. Dit is geen echt bont hoor, dit is gewoon zo. Dit is geen echt bont of zo, dit is geen echt dier toch? Dit is Bisam. Bisamrat. Dat is een rat, Bisam. Dat is een rat, maar die muts is al 40 jaar oud hoor. Oh, maar je loopt gewoon rond met een rat op je hoofd. Met? Met een rat op je hoofd? Ja, eigenlijk wel. Je rat hier en een rat eronder. Nee, dat Nee, hè? nee, dat zeggen ze dan soms voor de grap wel eens bij een leren jas, hè? Dan vragen ze wat voor leer is. Dan zeggen ze varkensleer, ze hebben het hoofd erop gelaten. Ja, ja. Nou, mooi hoor, ik vind het mooi dit. Goed zo. Nou. Maar ik ga weer naar mijn vrouw, want anders kijken we me donder. Ja, heb je dat ook nog. Hey, succes hè, hoi. Zeg je dat mevrouw, hè? Dat is net valje, dan krijg je op een donder. Een rat. Hallo meneer, is het lekker? Pardon? Is het lekker? Oh, hi. Hi. Hey, I was asking you, is it good? Oh, yeah, it's good. Yeah? What Yeah. is it? Caffeine. Oh, caffeine, you need it? Yes. You had a rough night? No, I drink it daily. You drink it daily, yes? 2 day, 3 day. Half a liter? I guess. Yeah, and how do you feel? Is it good for you? Probably not, but I feel great. That's the best. Where are you from? US. US, oh, you're Yes. on holidays here or something? Or? Yeah. Wife is Frisian.
Oh, you have a Frisian girlfriend? Wife. Oh, nice. How did you meet? Internet. Internet. Okay, great. Great to hear. And you thought Friesland, I have to go there? Yes. And where do you come from? The US is, of course, a big country. So West Virginia. West Virginia. Yes. West Virginia. That is a song, of course. But, Yeah. I don't know where to locate it. Is it like north, south, west, east? If you were to go close to East Coast, but a little bit more inland, if you're above Florida, but below Maine, it's in the Appalachia Mountain region. Okay. Yeah. And what do you think of Friesland as an? I love it. Yeah. Yeah. I would love to live here eventually. Why? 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 Very nice, very beautiful cities. I like how a lot of the older buildings too, the US just doesn't have that. Very friendly people. It reminds me of West Virginia. It's nice. If I get lost, I can just ask people and they help. Oh, that's great. Great to Yeah. hear. Oh, So nice to hear you have a great time here. Yeah, it's a great country. Yeah, thank you very much. No, I'm going to the Oldenhoven. Oh, nice to meet you. Yeah, nice to meet you too. My name is Edward. Edward, I'm William. Okay, William. Well, nice to meet you. Yeah, take care. Yeah, you too. Almost heaven, they say. West Virginia. Blue Ridge Mountains. Shenandoah River. Mooi Cave. Is dat lelijk? Nou, dit is even de kleine kerkstraat, hè. Maar Leeuw. Tja, prachtig net. Dit is dan de kleine kerkstraat. De gezelligste straat van Nederland. Toch? Of toch net? Dat weet ik net. Het staat net heel, per se heel gezellig. Hoi. Hoi. Goeie. Meestal met al zo aardig hier. Zo is het maar krijgt. Het zijn ze meestal wel vaak dat mensen zo aardig binnen. Soms ergens oors dan onaardig wezen. Mensen aardiger dan ergens oors. Dat is dan de vraag eigenlijk. Ben mensen hier nou vol aardiger? Wie is zo aardig hier? Ah, goeiedag mevrouw. Ja, zeker verzitten. Hè? Zo, kom weer even. Dit is de grote kerkstraat. Hier ga ik vroeger nog een keer rennen. Dit is de Oldenhoven. Ah, goeiedag mevrouw. Goedemiddag. Even erop uit. Even van het mooie weer genieten, hè? Wat hebben we daar voor moois te hingen in een mooie karren? Wat is dat? Wat ben je? Dat is een gelukspoppetje. Een gelukspoppetje. En brengt die geluk? Nou en of. Ja, hè? Zeker met zo'n dag als vandaag. Oh. Hé, wat bent u? Ja, kan het filmen? Of Ja, ik ren gewoon een strit en dan ben ik aan het filmen. Dat komt dat is daar op deel. Sorry? Ja, dat is hobby. Ja, een soort hobby. Ja, zo kan je het ja. Nou ja, veel plezier er dan mee. Hey, u krijgt vast wel leuke reacties. Ja, zeker. Heel leuke reacties. Ja, ja. Mooi dan. Nou, goed Jen, hè? Ja. Succes. Veel geluk. Dank u. Nou, even Jen. Wat is hier nou dan bij de harde hou? Ah, goeie. Lekker, wat huil erin? Ja, helemaal niet. Helemaal niet meer? Nee. Het is wel op. Hoe kan dat? Ja, hongerige mensen bij de beente. Oh, die achternaam, net ik. Zo, heren. Dit is ook maar een groot project aan hier bij de harde hou. Ik weet niet wat hier al gebeurt, maar... Zie je, hier ben je vol bezig. Hier, Sjen. Sjen. Allemaal magisch. Geweldig. Maar Sjen. Heren. Ding op ijs, heren. Sjen. Wauw. Sjen, prachtig. Een lont, hè? Een lont. 100 jaar, lont. Bouwbewust. Hè? Ah, goeiedag meneer. Mag ik ontvreken? Nee, Nee? nee, je mag me niks vregen. Oké, nou succes hè. Ja, prachtig hè. Ja joh, mooi meester Sjen achter de rug. Ja, wat is hier eigenlijk nog aan? Dat is een goede vraag. Ik zeg, wat dit is? Wat dit is? Waarom lees je al je ding? Wat is dit? Wat is hier toch gebeurd? Direct, een mooie ding. Shit. Wat is dit? Nou, dat danst hier of zo? Wat is dit? Dat zei ze niet, joh. De Odderhou. Zit het er goed op? Is het geslaagd? Voor de test. Wat is dit toch? Hoi.
Wat had je plak voor? Wat gaat je nou wat gebeuren? Ik heb eigenlijk geen idee eigenlijk. Nee, maar ik zie al je blokken, dingen, weet ik veel wat. Ja, en Kjell, ik denk dat ze iets aan het opbouwen binnen. Je bent aan het opbouwen of aan het afbouwen juist? Ik weet net of er iets verder nog... Ja, dat is ook wel iets. Nou, dit is een warmte ding te wezen. Maar. Weet het net? Zo is het maar. Is dat? Lithium grease. Lithium grease. Weet je wat je gebeurt of niet? Geen idee. Nee hè? Nee. Toch even Sjen? Ja, toch even chef. Ik weet het niet, ja. Ik zeg niet, wat is dit nog eens? Zou er iets gebeuren mat of is het nog klaar? Nou, ik denk dat er nog wat gebeuren wat. Dat is En de wel morgen is denken, hier nog bezig. Nou, misschien heb ik wel dingen aan het oprommen trouwens. Ik weet het niet. Geen idee. Nee, nog of zo, ik weet het niet. Ja, zo kennen. Ik weet het net. Ik heb dat eerder zien. Ik niet. Ik wil je in verbazing achter je. Ja. Grote verbazing maakt zich van mijn meester. Ja, je wist wie je bent. Ja, je wist wie je bent. Ik weet niet wat het is. Wist het maar. Je wist wie je bent. Zo. Ik weet het niet, hè? Ik ga geen idee. Het gebeurt er toch. Het gebeurt er hier toch allemaal. Ik praat er net al orde hou. Jou met een stoer, dan spring ik erover. Ja. Ja, dan mag ik even zien. Loeren. Een beetje rennoors, joh. Ja, ik ben continu aan het rennen. Kijk, een rennoors. Ja man, leuk. Even zien. Nou, ik boel je maar helemaal af, want het is een strijd gaan we al hè. Dus dan kunnen we nog een boel hier. Huppakee. Een boel hier, man. Dit is een strijd. Hoe is de strijd? De Bagijnenstraat. De Bagijnenstraat. Dat hebben we nou. Kijk, mooi machine. Ik ren wel eens vaker door de Bagijnenstraat, maar ik raak nooit door deze steeg hier bijvoorbeeld. Wat zit je nou dan? Oh ja, daar komt er weer een steegje. Ja, de kun je wel trouwens steeg hier. Die zit daar volgens mij. Er zit nog een steeg, daar kun je terug heen. Eigen terrein. Ja, dan de Hoekendel. De Hoekendel. Bederwendel. Even die plakken, daar kom je dan nooit, hè? Omdat je er niks te zieken gaat in principe, maar ja. Een beetje nieuwsgierig is altijd leuk natuurlijk, hè? Ik had dus vroeger hier vlakbij ben in de Grote Kerkstraat, 164 op mijn even zin. Dat is wel prachtig mooi al, hè? Ja, dat is leuk. Dat is zo leuk. Ja, het is zo leuk. Wat laat je nou een stukje dan? Mooie kaart. Dit een pincode. Wat is het, jongen? Een cadeaukaart voor jou van de Jumbo. Zo. Zo. Je vindt eens wat op straat, je jongens even nee. En dan ga je weer. Je moet tegen, hier maar, hè? De Bollemans steeg. Echt leuk.
Je kan dit. Kun je aan een bak zien hier. Wat? Ja, prachtig. Ja, prachtig net. Club Red Leeuwarden. Ja. Prachtig hè? Mooi. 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 Wat is die mooier. Geweldig. Ja. Shit. Ja, dat is toch een heel andere manier hè, van de rusttijd hierin zo. Ik let er maar gewoon omstaan de hele tijd en dan zo, we komen ook hier even naar de stille kant van de Nijstad. Zo. Carpaccio. Carpaccio. Goeie. Hoi. Hoi. Oh ja, ik vond natuurlijk niet, kijk die, nou dat zal wel niks opstaan, hè, maar ik vond zo'n Jumbo kaart. En niet een Jumbo te goed kaart. Maar goed, wie laatst was ook zo'n Franse, die zei toen bij dat tanken dan wordt. Van ja, als ik gewoon zou stritten hierin, dan vind ik ook 20 euro op stritten. Nou, misschien had ik het overvoeren. Ah, goeiedag meneer, is met jou? Hoe is het met jou? Ja, goed met jou? Ja, ook goed. Ja, ja ik maak zijn film keren. Oké, een beetje hier door de stad. Ja. Nou, is leuk. Ja toch? Ja, maar bij jou man? Ja, we staan ook nog op te filmen. Ja, zeker, ja. Nou, ik zou zeggen, heel veel succes toch? Ja, dank u wel. Maak er maar van. Wat zie je man? Wat hè? Wat gaat u vandaag doen? Ik ben een beetje rondlopen met mijn vrouw in de stad. En, oh, oké. Winkeltje in, winkel uit, dus ik loop een beetje rond. Joh. Oh, je zit even in de stad. Ja. Ja, waar kom je bij dan? Kom je weer uit de auto net? Nee, ik kom uit Droomrijpen. Oorspronkelijk uit Rotterdam. Ja, kijk, zie je. Ik vind het echt heel Droomrijpster dit. Nee, maar het is een mooie provincie, Friesland. Ja, toch? Ja. Ja. Leuke mensen. Zie je? En ik heb er wel hier naar me zitten. Nou, mooi. Dus, nou, goed, zeggen, nou, heel veel succes. Ja, doe eens de groeten in Droomriep. Is goed, doei. Oké, hoi. Dron. Droomriep. Oeh, wat is hier gebeurd? Je ziet het in Skon bij. Je gaat zo snel rond, je is in Skool bij scan. Zo snel eronder in best. Wees sowieso een beetje vreemd doen. Oh, zie je man, dat is een mooie Koga-fiets. Prachtig. Oh, daar heb je 4 foto's kijken. Dat is natuurlijk een beetje met deze camera. Ik kan maar niet in stand, ik kan het niet inzoomen. Dus ik wat zoomen maar de foto. Ja, dat is een mooi iets. Ja, maar is dit nog stil? Dat ik achteraan. Oh, zie je. Oh, dat is een mooie fiets. Oh, een mooie fiets erbij. Zo. Goeiedag meneer. Oh, Johan, mooie fiets. Johan, mooie fiets. Ik ga een mooie fiets. Ja, zijn hier hak ik gewoon. Hè? Zijn hier hak ik gewoon, ja. Ja? Ja. En nou niet meer? Nee, nou niet meer. Nee, ik kan voor. Ik kan hier voor de fiets eigenlijk. Ah, Ja, dit was. wat een schande. Wat een schande. Ja. Wat vind je ervan, voor deze fiets? Nou, ik ga nou niet hier. Oh, dat is net zo lang. Nee. Hoe valt het? Ja, best. Alleen, ja. Het fiets wat zwaarder vind ik mooi, riem. Oh ja? Ja. Nou, deze is wat zwaarder dan die vorige die ik hier heb. Dat weer een hybride. Ja. Maar die we draaien hier derailleurs gewoon en achter het shield erin en weet ik wat al. Dat weer vissen te licht spul. Dat weer elke keer kapot en nu heb ik toen deze ingeruilen. Ja. En ja, hij vond dat best. Ja, ik ga ze zelf. Dan ga ik naar de kast doen, dus tijd. Ja. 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 Kijk, hier is een sensor. Oh ja. En, nou ja, nou dit.
Ja, ik vind het wel een mooi ding. Alleen wat ik zelf wordt vervelend voor, maar dat komt wel meer, ik ben net zo'n sportieve fietser per se. Nee. Het stuur is erop, hè? Dat hing je er meer wat op. Ja, nee, maar dat is mijn fietsstijl wel wat. Ja? Ja. Ik ben niet een sportieve fietser. Nee, ik hing je zelf les een beetje. Ja, hè? Ja. Ik fiets ik net zo. Ik fiets altijd niet zo. Oh zo, ja, zo, je houdt er gewoon, Ja, je gaat gewoon nooit weer remmen. ja. Ik ben een aparte fietser. Ja, hè? Ja. Ja, meer dat je stil bent houden, dat je fietst er apart, hoor, in het zin van je scoort alle kanten. Ja, joh, een trapje, daar kom je net vooruit. Nee, maar ik had toch een elektrische fiets op mijn kant, want ja, ik ben elke dag iets van 24 kilometer fietsen. Ja, nou, maar ik ga nou krijg ik even 30 kilometer aan. Ja, hè? Ja, weet je. Je gaat wel 20 kilometer opzetten. Ik heb een zinafstand van 47.720. Hoeveel? 47.720. Ja. Die gaan we maar niet. Nee, en ik ga die oren draaien hier, jongen. Ja, zo, dan hadden we die fietscomputer ik nog van die oren. Ja. Ik denk al. Fjouw een heel eerst. Zet hem maar neer. Komt eraan. Koffie. Dan heb ik iets van de koffie daar. Succes. En succes met de fietstocht en de fiets. Oortje. Ja, oké. Keltig. Ja, elektrische fiets, hè? Ja. Zit er voor steeds. Oh god, daar gaan we helemaal weg. Nou, zullen we reden? Oh. Dat is dezelfde fiets, hoor. Gewoon Kowa eigenlijk. Een Kowa. Kom maar, dan gewoon dit Kowa. Ah, goeie. Hoi. Ja, goeie. Hoi. Hé? Wat zei je toen? Sorry? Hé, daar. Wat voor cameraatje had je nou eigenlijk dan? Want Ik heb nu een GoPro. een GoPro. Oh ja, oh, dat werkt ook wel goed dus. Ik ga nu echt pro. Ja, echt een pro. Ja, ben je al professioneel Frieske vlogger? Ja, heel professioneel. Wat ben jij trouwens? Vectone Mobile? Wat is dat? Nee, ooit een keertje een gratis jas gehad. En Oh. toevallig was mijn lievelingskleur paars. Dan krijg je een keertje een gratis jas. En dan krijg je ook nog eens een keertje een paarse jas. Ja. Dus dat was wel fenomenaal. En ja, dat er reclame op staat. Ja, sorry. Ik ben niet zo van ik het ken geld. het ook niet. Dit is zomaar nooit hier in Nederland actief geweest, denk ik. Ik denk dat het Engeland of zo is. Volgens mij heb ik het ooit wel eens opgezocht. Oh. Zweden? Oh, dat zou kunnen. Ja. Ja. Dat is ook een stukje Denemarken. Toch? Of Zweden? Waar zou deze man nog niet zijn geweest? Deze man vertelde net dat hij gewoon 6 talen kan spreken. Nou, dat ga ik hem niet meer nadoen in dit leven. Nou, dat hoeft niet. Communiceren vind ik veel leuker. Ja, dat doen we veelal wel via taal. Maar taal is volgens mij een achterhaald fenomeen. Ja? Nogal. De Nederlandse taal. Ken je die mensen die zeggen van, oh, ik schrik me dood? Weet je wat dan mijn eerste weet je wat dan mijn eerste opmerking is? Nee? Ja, dan zie je er wel goed uit voor een dooie. Ja, nou ja. Rare uitdrukking toch? Hé jongens. Veel liefde. Ons Jen, hè? Ja, hoi. Ik zal even verder, Jen. Even, ik zal weer even die kant uit. Ja, kijk. Je lachen, je brik op de Willemadik. Ja. Ik hoor eens iets, hè? Oh god, wat we die man weg. Op een gegeven moment bouw je toch wat angstgegners op in deze stad. Hè? Dat er toch bepaalde mensen binnen die net praten willen, maar die kom je dan toch zien. En hoe je het wel of keer, ze kunnen er samen opkomen, maar. Hè? Ja, oh, nou, dit is meneer, misschien. Oh, je gaan weer even erin? Ja. Je gaan weer even erin met de Jezus? I know you before many times you make this thing for me. Ja, klopt, ja. It's true, you know, the war is going to the dark. And Jesus, he said everything in the Bible. From the first, it will be war and hungry and people sick by corona and this thing. What we can do? We must preach with him because he is the best one in this war. He come and he loved people. I saw him in the war of Iran. He changed my life.
He make me new. I am happy because I have king. He will come. I'm waiting for. Thank you. Ja, succes hè. Hoi. Ja, anders kan ik de rest van de dag nog maar die man praten, had ik het idee. Maar dat geeft je ook net wat. Hey. Na dat vieze gebeuren bij de parkeergarage hebben we nou iets anders. Oh, die komt nog hier. Dus, zo. Dit is een chip, joh. Kan toch niet, man. Wacht tot iemand uit. Ja, ik ga nu heel netjes bij staan zo. Wacht dat iemand uitglijdt. Ik zou me verdekt opstellen. Dus zou... Oh ja, nee, oh, is dit niet verdekt genoeg? Nee, dit is inderdaad net heel verdekt opgesteld. Maar blijkbaar is hier wat wetter omheen gegaan uit de put. Het is snottegleed, het kan maar zo wezen dat je compleet op het bek zit. Misschien beter een beetje waskal ervoor. Dat is misschien vol aardiger, hè? Pas op hoor, er ligt hier ijs. Ja. Pas op hoor, er ligt ijs. Straks glij je nog uit. Dan zou ik het op camera hebben, dat zou allemaal heel vervelend zijn. Ja, daarom, dat is het probleem, dat wil ik niet. Waarom niet, dat is echt, dat is een beetje 2000 jongetje. Dat doe ik net meer doen, ja? Dat doe ik net meer doen. Zo, dan mag ik daar nog wel even zien. Wat er nog wat te goed zit op de Jumbo-kaart die ik kreeg vanmorgen. Ik ben wel heel benieuwd eigenlijk. Ik ben wel heel benieuwd. Wil ik je daar even zien? Ah, goeie. Hey. Zullen we daar eens even loeren? Hehehe. Goeie dag. Even denken. Ja. We schokken gewoon waarom. Oh god, daar zit hier, weet je, de angstgegners, nou ja. Hier een man, hè, die zegt telkens lulk. De lulke mensen in deze stad, dat zijn vaak toch de mensen die je wat dakloos rondheen. Dat zou ik alle reden misschien om lulk te wijzen, nou ja, ze zijn dakloos. En ik ben misschien soms wat makkelijker prooi om op aan te reageren. Ja. Hoi. Zo. Compota Center. Nee, de Compota Center. Misschien mag ik daarheen naar mijn USB-stick. Om uit te lezen. Uit te lezen. Hoi. Compota. Compota Center. Net een goed in de Spanjaarden, zei ze, denk ik. Oh. Nou, hier eindigt het, hè. Doe omheen. Abonneren. Lid worden. Liken, delen. Doe maar. Doe maar. Gaan we naar het Compota Center. Even zien. Ik kan gewoon sterken. Oeh, waarom denk je? Ik kan op de school dat is nog steeds even zien. Als er wat op die Jumbo kaart zit. Die Jumbo card. Do we get something on the Jumbo card? Saldo informatie op Jumbo.com plus cadeaukaart. Geef het teken. Dit is van een archaïsche website dit, joh. Wat hè? Een archaïsche website. Ja, verdomd zit €10 op. Nee. Ja. Ja. Waar was het nog? Transactiedatum weer op 21/24 zie je voor huidig saldo €10. Kaartstatus geactiveerd. Geweldig. Keldnuis. Zelfs Keldnuis had het ook geld. Zo. Hartstikke leuk dat je me even jongen naar goeie meisken. Geld. Kort. Hoe kort gaat het? Kort dus.
heel kort. Zo, ja, dat kennen we, we kennen. Oh. Wat doen we nou? Oh, dan gaat het beeldscherm goed zo. Oh, maar je neemt wel waarschijnlijk op. Maar dan gaat het scherm goed blijkbaar. Pad jong, we kunnen wel wennen. Hè? Normaal wel nog even in je vinden waar we praten kennen. Hè? Gaan we die voor gaan, dan gaat het helemaal goed. Hoi. Heel was dit. Beyond IT. Dat zie ik dus heel wat meesters ook bij de Beyond IT. Beyond IT. Oh, het is wel mooi waar, ja. Als je het centjes kind mooi machine, dan komt de zin nog even aan het bij, jongen. Ik sta nog helemaal volgens mij precies in de zinnen. Dat is wel heel cool. Dat is wel heel vet. Zie. Hoi. Prachtig net. Machine. Oh, je komt zo'n mooi wijntje van de gemeente weer om machine. Zo'n mooi wijntje komt er van de gemeente machine. Prachtig. Gaat ie hoor. Wauw. Oei. Ik stond even misschien ook even in je was bevreden kan, maar. Waar zult ze zijn, hè? Ah, goeie. Goeiedag hem. Het idee weer dan dat je, als je zo'n camera had, ja, zag nou ha, dat je dan ja, wat sneller contact met mensen kan hebben misschien, hè? En de achtergrond is heel nog scherp. Want ja, daar hingen mensen door. De achtergrond die moest scherp. Tenminste, de Jerk die hield door op praten van, hey, ik ken de achtergrond gewoon scherp. Ik ga namelijk, ik film je voor. Altijd met een, ja, je wordt een hele grote camera. Ik zweer trouwens. Maar ik maak heel mooie lenzen, waardoor de achtergrond dan ja, wat onscherp wordt. Terwijl het misschien heel net nodig voor de video's die ik maak, is onscherp eigenlijk heel net nodig. Maar misschien wil je juist wel de hele ster gewoon scherp zijn. Hè? Ja, alles scherp zo. Wauw. Prachtig. Plus, deze camera, gadverdamme, wat is dit? Dat is hier gebeurd, hé. Hij die gewoon zitten schieten op stredden, hier. Gadverdamme. Je kent dat net, dit. Gadverdamme. Dit ken je toch net doen? Je gewoon hier zitten schieten op stredden, man. Gadver. Dat is ik steeds goorder, hier. Gadver, als je nou schieten op stredden, man. Wat doe je het dan net? Maar ja, als je dakloos bent, jongen, wat maak je dan? En de stredden is jouw huis. Dus dan broek je alles maar wat je vinden kennen. Gadverdamme zeg. Wat een vies lakkerij. Wat een vies lakkerij zeg. Wat is hier gebeurd? Je had al je. Zie hier, de resten van een. Ja, van wat eigenlijk? Chocolade geweest en hier een bier zitten. Zo, een bier. Hier een bier zitten. Die had merci gehad. Die boom. Die boom die ben verrotten, man. En hier al je spul van Randstad en ik nog wat kar van Cevitan. Heel vol. Gadverdamme sis. Hier nog chips nog zitten. Ongelooflijk sis. Wat is dat wat? Wat een bende, hé. Gadverdamme. Wat een vieze bende. Getver. Ik mag eigenlijk een interview, dan ga ik het ook nog maar even. Aha, goeie. Zo, hè? Shit. Wat nou? Voel wat, denk ik. Voel hem wat te klauwen, denk ik. Ja, mooi op het Wilhelminaplein nu hier. Misschien. Moet je eens even kijken.
Prachtig. Prachtig. Zijn zo mooi. Geweldig. Hoi. Ja. Nou maar eens even zien, ik nog even niet voor de camera krijgen. Die had wat haast, hè? Het is mijn haast betierd, joh. Het is mijn haast betierd. Het is nog iets in je oren, man. En het is koud, dus de meesten die wil gewoon net boeten omheen, denk ik. Dat snap ik ook wel. Dat is geen ware boeten te wezen, nou. Het is waar om binnen te zitten. Maar wat eigenlijk? Ja, goeie. Ik heb een goede moffen bij jou, Chokwa. Ja. Ja, ik heb een mooie moffen. Wat is het voor moffen? Ik ben mijn batterij erin. Oh, zo, ja. Kun je gewoon doen en dan gaat het warm hangen? Ja, precies. Oh, ja. Geweldig, joh. Ja, ik ben toch naar werk daar. Oh, ja. Nou, succes dan maar werken, ja, hè? dankjewel. En hou ze warm. Ja. Dat is ook wel handig, ja. Die haak ik net eens. Ik hou wel heel dikke moffen, maar er zit geen, van zichzelf geen warmte in. Dat is natuurlijk wel een beetje de tip nou, maar ik ben hier apart maar in de bus gegaan, want ik denk van op een fiets, jongen, dan kreeg het best wel koud. Ja? Ik al haast van die dikke moffen. Ik kan gauw koude klauwen, dus dan, ja, dan weet je het wel. Ja. Oh, zie je, Bosk is ook weer begonnen. Je laat alleen ben je. Bosk. Ja, jij dit zo? Weet het net. Troep. Troep in de stad. Thema is goed. Troep. Een dikke vieze bende. Oh, wat een vies lakkerij soms, net. Gadver. Zo. Nou, goed trust. Hoi. Nou. Wat wil je een mooi blokje om, hè? Zo. Zo, daar zijn we binnen. Hallo mevrouw. Mag ik wat vragen? Nee, sorry, ik moet snel doen. Oh. Snel door. Ja, ik denk haast, hè? Ik snap het wel. Die heet zeker koud. Oh, ik ga nog. Nou, dat hier komt wel in het wankend. Ik ga nog een staatslot. Daar ik nog wat op won. Net vol, maar ik zie toch een tientje won met mijn staatslot. Maar ja, een dik tientje. Nou, dat zet zo nog dik bij. Een tientje. Tientje werk is het, hè? Ah. Nou ja, dit is dus een beetje een test. Ik ben heel benieuwd wat dit gloed dat ik hem omdraai. Zo. Zo. De ene jaar had er nog een gloed oppakt. En toen ben ik heel benieuwd wat de wien ik doet, hè? Had de wien wat vat op deze microfoon. Nee, er zit net zo'n hamster op, zeg maar. Je zit net een hamster op. Hamster. Ik had het ook niet van mezelf gemaakt, hoor. Maar het is 24 nieuwjaar. Ik heb mezelf een positief gemaakt. Wat vind je dan meer twee reacties krijgen? Ja, hé, draai. Dus je had niet het heel hit aan. Ja. Nou ja, voor een dakloze is het nog een goede trui, toch? Maar nee. Zo denken. Je kan een trui missen, maar dit waar. Poeh, het is wel een kaartje trouwens. Zo, hier waait ik wat. Vanmiddag meer toe kan ik even bij de gloed even checken met wat wien. Dus nou komt de wien in een microfoon. Volgens, ik had dan ook een speciaal apparaatje, of mag ik het zeggen? Ik ga iets op mijn, of ik ga dit op mijn, dit is eigenlijk Bart's GoPro. Daar hebben we iets opnemen. Een soort van omhulsel, met een microfoon erin. En er zit ook een microfoontje dus op, maar een soort van, nou denk je dat de wind zin horen kan. Maar die kan tot maximaal 22 km per uur kan die de wind zin horen. Nou, heel specifiek dit. Dus ik ben heel benieuwd of dat ik, ja, of dat ik helpt. Geen idee. Dus hier waait ietsje meer natuurlijk en oost. Waait sowieso net heel bot natuurlijk, dus ja. Het zal net heel mooi denk ik, maar ja. Nou, zomaar even. Ja, ja. Nou ja.
En wat heel mooi is bij deze GoPro's is dat de stabiliteit is eigenlijk nog beter dan die orencamera die ik heb. Deze stabiliteit is gewoon fantastisch. Fantastico. Skint. Dit noemen ze ook wel hyper smooth. Hyper smooth. Dus het is echt, het moet zo smooth wezen. Dat het gewoon lijkt alsof ik gewoon een oording broek. Dus ja, dat is fantastisch. Nou, goeie. Mooie moed van Friesland. Oh, waarom denk ik net kapot rijden met er fietsers? Ja. Ja. Ik wil net kapot rijden worden. Ah, goeie. Hoe is het met jou, meneer? Hallo? Ja, wees jongen, we hebben onderwijs net daar. De squallen. Squallen? Ja, de squallen. De neushoorn. Oh, wat doet hij? Acteurenopleiding. Acteurenopleiding, oh, dan ben je een acteur? Of acteur in opleiding, hoe mag ik het zien? Acteur in opleiding, ja. Oh, en wat is die ambitie dan? Ja, ik wil graag filmen natuurlijk. Ja. Ik wil echt het doel, maar... Hollywood? Ja, wie maar neemt dat dat gaat lukken, maar... Oh, je wil het er helemaal hè? Ja. Oké. Maar hast je wat ervaring dan? Hast je wat in de film spelen of niet? Nee, hè? Alleen nog een beetje op toneel, maar... Oh ja. Ben je dan toneelacteur of filmacteur? Op het moment toneel. Oh ja. Maar kom nog hoor. Hast je al bepaalde voorstellingen? We hebben die in Schenken en dan of niet? Begin simmer, dan in Boetenpost. Ja. En om een paar weken bij de neushoorn, dan kan ik Hamlet spelen. Dus. Oh ja. Traditioneel ja, klopt. Oh, leuk man. Ja. Ik praat aan je. Wat maar waar je joh? Sorry man. Oh, dat mag ze wat een vrouw de deur is. Nou, leuk joh. En hoe is het opleiding bij de neushoorn? Wat leerst dan? Ja, dan was heel veel praktijkvakken en zo dan. Dus dan had ik bijvoorbeeld vakken zoals improvisatie, zulke soort vakken. En nou, dan was ik gewoon spelen. Dat komt een beetje op de helft. Oh ja. Weet je, is het moeilijk of net? Is het moeilijk? Op het begin wel, maar ik vind het ook wel gewoon leuk om dat te doen. Dus net op het moment had ik er net heel veel moeite mee. Ja, ik heb wel eens een keer geacteerd. Nou ja, ik had net naam aan, maar in de film Ster ik was acteur actief. Maar hoe ik mezelf eigenlijk alleen maar te spelen, dus ja dan. Oh ja, nee, dat is net heel moeilijk, nee. Nee toch? Nee, klopt. Nee. Dus ja, overal heb ik eigenlijk net echt ervaring mee. Nee, ja. Weet maar nooit, misschien komt er nog een grote rol. Ja, wat zou het zijn? Misschien heb ik nog een keer ontdekt. Ja. Nou, dat weet ik niet. Dat weet ik net. Ik denk net dat ik als acteur ontdekt word. Maar het is wel leuk hoor. Dat vond ik wel. Ik ga les ook wel een keer en nou ja, het speel ik mezelf ook min of meer gewoon voor een nieuwe film. Ja, dat is makkelijk natuurlijk, hè, maar het is wel leuk. Klopt. Nou, leuk man. Nou, ik wens je heel veel succes. Ja. En misschien show je nog een keer in de film, in een partij of zo. Hey, succes hè. Hoi. Zo, wat een zinnen. Ongelooflijk zeg. Tja, hier gebeurt. Er nog wel hersen nog iets. Wat soort wijze, waar is er iets? Is het glas? Of is het ijs? Het is glas. Ja, het is glas. We hebben een dikke bende hier en het is dus precies waar je als fietser er toch in liggen, hè? Kom maar. Oh, dat bier is een mooi allemaal omzien. Nee, dit is niet handig natuurlijk, hè? Dit is niet handig. Ik heb hier wel een video maken van wat voor rotzooi je al helemaal in de stad rondsmiet. Wat zie je daar, wat een rotzooi man. Maar hier kan je daar ran ik vanmorgen ook op bij Delft. Ik weer met de bus dus elkaar. Zie hier. Er zit hier ook maar gewoon wat te staan. Hier hoor de fiets. Ja, wat is dit nou? Waar zit dat hier nog zo del? Ja. Misschien wel een belangrijke vraag van waar haalt het op uiteindelijk, hè? Ja. Nou ja. Man zeg. Dit schijnt dus zo smooth te wezen, deze hyper smooth van de GoPro. Ik kan aangaan van gewoon hut erin gaan en dan is het nog steeds, smooth. Sorry, ik goed Fries woord vooraf voor smooth. Smooth. Ik weet het net. Smout. Maar je smout en wat oors. Smout. Smout. Weet je wat? Smout. Een smouten. Je zit in een smouten. Pitfood. Weet je wat een blokkade hier heb. Zit. Ja, model. Je kent del, maar ik ken niet misschien model. Mooi.
Goeiedag. Ja, goeie. Zo, dat is hem zien. Hè? Ja, goeie. Nou. Ik lees dit weekend ook nog op het internet, Facebook, dat weer een fietster die hier een auto omrijdt. Dat vond ik zo mooi. Een fietster die een auto omrijdt. Zie je, wat rots weer. Hoi jongen, hey. Hier, wat troep. Gaatster. Wat een ratio. Maar zie je, een mooie GTI. Oh, zie je, prachtig, hè? Een mooie GTI. GTI. Een GTI. Ik denk gewoon zo, ik gewoon door. Zo. Nou, prachtig, hè? Wat een mooi apparaat, hè? Zie je. Ik zei dus, ik heb ook maar hudder in volgens mij. En dan nog is het smooth. Ik heb wel een muziekje. Dat is mijn hudder en techniek misschien net zo wel, maar... Tja, zo. Wow. Zo. Zo, het loopt gewoon smooth. Waarschijnlijk. Smooth. Smooth people. The smoothie people. God, zijn er een schaaf. Ik zal wel het zeuren maaien, maar... Zo. Ja, dat die goed op naam had. Nou, let's go. Zijn umstecken hier. Überstecken. Wir sollen mal überstecken hier. Überstecken. Zit erin. Wat zit erin? Zo. Wat gebeurt? Mooi auto, dit is meestal gaan les op een scooter. Hoi. Zo, we gaan een keihard op hier. Zo. Daar gaan we. Mooi waar, hè? Mooie zinneskin, paard. Prachtig hebben. Ik ben heel benieuwd wat deze beelden opleveren, meisje. Doe maar omheen. Doe maar. Doe maar. Doe mee. Ja. Too much. Geweldig.